kom binnen, ze vraagt, hoe was het vanavond? Ik zeg, het werd als vanouds, later en later. Het was al even geleden dat wij zo gedronken en nog meer gegeten hadden. Eentje lag op de bar en eentje onder het touw. Ze vraagt, waar heb je het over gehad? Ik zeg, ik weet niet precies meer wat. Echte mannen praten niet, ze zeggen, kom maar binnen, drink nog eentje met me. Maken plannen om de wereld te gaan redden, maar gaan toch weer naar huis, toch weer naar huis. De bron van al mijn frustraties, dat ik niet kan uiten hoe graag ik haar zie. En als we eerlijk zijn, is dat het moeilijkst, want ik weet, ik lijk wat apathisch. Maar dat is hoe ik het geleerd heb, niet alsof ik niet geprobeerd heb. Denk dat ik niet zo lang emoties geweerd heb. Echte mannen zijn niet goed in zulke dingen leren, nee. Ze vraagt, waar heb je het over gehad? Ik zeg, ik weet niet precies meer wat.